pace. In de vorige PACE videotutorials heb je kunnen zien hoe je kunt navigeren naar de verschillende eigenschappenbladen en gegevensbladen. Je hebt geleerd hoe je zoekt, filtert en sorteert. In deze PACE videotutorial zullen we gegevens gaan bewerken en we zullen leren wat autorisatie is en wat gegevensvalidatie is. Bij het invoeren, wijzigen en verwijderen van gegevens in PACE zijn er altijd twee belangrijke restricties. Allereerst moet je toestemming hebben om gegevens te bewerken. Dit noemen we autorisatie. Daarnaast moeten de gegevens voldoen aan strikte regels. Dit noemen we gegevensvalidatie. Autorisatie kan worden ingesteld op het niveau van een project en op het niveau van een bedrijf. Autorisatie op het niveau van een bedrijf is geldig voor alle projecten van het betreffende bedrijf. Om gegevens te mogen bewerken, moet je allereerst toegang hebben tot het betreffende project. In de folder gebruikers onder een project kan je zien welke personen toestemming hebben gekregen om de gegevens van het project in te zien of te bewerken. Om te kijken welke rechten een gebruiker heeft, klikken we door naar het eigenschappenblad van een gebruiker. Daar selecteren we de tabpagina rollen. We zien links de rollen die beschikbaar zijn en rechts de rollen die aan de betreffende gebruiker zijn toegekend. De PACE Essential en de View All rol zijn leesrollen. De PACE Essentials rol kan niet worden verwijderd. En de View All rol geeft additionele leesrechten op PHP-artikelen en op kengetallen. De overige rollen zijn schrijfrollen. Een beschrijving van de verschillende rollen vind je in de PACE tutorial. Een bijzondere rol is de Projects rol. Deze rol geeft je de mogelijkheid om gebruikers aan het betreffende project toe te voegen en om rollen aan de gebruikers toe te wijzen. We noemen dit een gedelegeerde rechtenstructuur. Bij het aanmaken van het project door een PACE-beheerder is de projectsrol toegekend aan de projectmanager. Deze kan vervolgens rechten, inclusief de projectsrol, doorgeven aan andere medewerkers. In de folder gebruikers onder een bedrijf kan je zien welke personen toestemming hebben gekregen om de gegevens van het bedrijf in te zien of te bewerken. Ook op bedrijfsniveau kunnen rollen zijn toegewezen aan een gebruiker. De PACE Essential en de View All rol zijn leesrollen. De PACE Essentials rol kan niet worden verwijderd. En de View All rol geeft een gebruiker leesrechten op alle projecten van het betreffende bedrijf. Ook kunnen hier schrijfrollen worden toegewezen. Deze geven een gebruiker bepaalde schrijfrechten op alle projecten van het betreffende bedrijf. Binnen RH Marine en Bakkers-Liebrecht worden de schrijfrechten altijd op projectniveau toegekend. Daarnaast zijn aan veel vaste medewerkers leesrechten voor alle projecten binnen het betreffende bedrijf toegekend. De bedrijven en projecten waarin een gebruiker geen leesrechten heeft, zijn niet zichtbaar in de navigator. De projecten waarin een gebruiker geen schrijfrechten heeft, worden grijs weergegeven in de navigator. Wanneer je het eigenschappenblad van een dergelijk project opent en je klikt op de vierde tabpagina, dan zie je welke personen schrijfrechten kunnen toewijzen voor dat project. We gaan nu kijken of we gegevens in het project mogen bewerken. We gaan daarvoor terug naar de folder met apparatuur in systeem 700. Via het gegevensblad kunnen we bijvoorbeeld de omschrijving van een apparaat veranderen. We zien in het grijze rijselectievlak een potlood verschijnen. Dit geeft aan dat de rij wordt bewerkt. We kunnen eventueel meerdere velden in deze rij veranderen. De veranderingen worden pas opgeslagen in de database wanneer je naar een andere regel gaat, wanneer je op het potloodje klikt, of wanneer je de navigator aanklikt. Dat is ook het moment waarop de autorisatie van de gebruiker wordt gecontroleerd. Het potlood verdwijnt pas als de opslag geslaagd is. Houd er rekening mee dat de undo-functie van PACE zeer beperkt is. Meestal kan alleen de laatste bewerking ongedaan gemaakt worden. Maar in dringende gevallen hebben functionele beheerders van PACE tot maximaal 7 dagen terug toegang tot overschreven en verwijderde gegevens. Via dit gegevensblad kunnen we ook nieuwe rijen toevoegen. Dat doe altijd onderaan het gegevensblad. Je zult zien dat sommige velden al zijn ingevuld. Die velden bevatten standaardwaarden.
Ten slotte kunnen we rijen verwijderen. Door de rijen te selecteren en op de delete-toets te klikken. Ook vinden we het delete-commando in de ribben. We gaan naar de folder kabelsoorten van het project en wijzigen de diameter van het kabelsoort. Zodra we naar een andere regel willen gaan, verschijnt er een foutmelding. Deze foutmelding geeft aan dat de gebruiker binnen dit project niet geautoriseerd is om de gegevens van kabelsoorten te veranderen. We kunnen alleen verder als we de wijziging ongedaan maken. Dat doen we met de Escape-toets. Zometeen gaan we laten zien dat het soms makkelijker is om wijzigingen uit te voeren vanuit een eigenschappenblad. Maar eerst geven we nog wat voorbeelden van gegevensvalidatie. We gaan nog een keer terug naar de folder met apparatuur in systeem 700. We wijzigen het nummer van een apparaat. Dit is niet toegestaan omdat het nummer al bestaat. We klikken op OK en op de Escape-toets. We wijzigen de locatie van uw apparaat. Dit is niet toegestaan omdat deze locatie niet voorkomt in de keuzelijst. We klikken op OK en op de Escape-toets. We maken dit veld leveringsdemarcatie leeg. Dit is niet toegestaan omdat dit een verplicht veld is. We klikken op OK en op de Escape-toets. We verwijderen het apparaat. Dit is niet toegestaan omdat met dit apparaat al een kabel is verbonden. Al deze validatieregels zorgen ervoor dat de gegevens in het project betrouwbaar en consistent blijven. Zoals beloofd, gaan we nog even kijken naar het eigenschappenblad. Ook hier kunnen de gegevens worden veranderd. De veranderingen worden pas opgeslagen in de database, wanneer je de navigator aanklikt. Er verscheen deze keer geen potloodje, daarom wordt er nu eerst om een bevestiging gevraagd. Handig aan het eigenschappenblad is, dat je direct kan zien welke velden verplicht zijn. Daarvan zijn de labels namelijk onderstreept. Is het je trouwens opgevallen dat er in de statusbalk onderaan het scherm een uitgebreidere beschrijving van het veld wordt getoond? Nog meer informatie over het veld vind je, als je op F1 klikt. Wil je ook nieuwe rijen aanmaken in het eigenschappenblad? Dat kan met het commando create op een folder. Of wil je een object toevoegen dat erg lijkt op een bestaand object? Dat kan met het commando create like op een object. Wijzig in dat geval altijd het nummer naar een nog ongebruikt nummer. Nadat je op OK klikt, wordt door PES gecontroleerd of er onderliggende objecten zijn die kunnen worden meegekopieerd. Let op, deze create like actie kan niet worden uitgevoerd zonder autorisatie voor het bewerken van apparaten en documenten. Ten slotte nog een nieuwe manier om een object te verwijderen. Hiervoor gebruik je het remove commando in het snelmenu van de navigator. Deze methode heeft een belangrijk verschil met het verwijderen van objecten vanuit het gegevensblad. Bij gebruik van het remove commando zal namelijk worden getracht om ook bepaalde onderliggende objecten te verwijderen. Hierdoor wordt voorkomen dat het verwijderen onnodig wordt verhinderd door onderliggende objecten. Let op, deze remove actie kan niet worden uitgevoerd zonder autorisatie voor het bewerken van apparaten en documenten. Genoeg informatie voor nu. In deze PES video tutorial heb je geleerd hoe je gegevens kan toevoegen, bewerken en verwijderen. Uitgelegd is het concept van autorisatie en van gegevensvalidatie. In de volgende PES video tutorial leren we hoe we gegevens in bulk kunnen bewerken. Want we willen er natuurlijk niet moe van worden.